Ja, de Matthäus Passion, dat hoort bij Pasen, maar ja, Pasen, sommigen beginnen het al lente te noemen, inclusief de verstopeieren. Ja. In hoeverre is de Matthäus Passion voor u nog verbonden aan Pasen en zou dat ook zo moeten blijven? Ik hou in ieder geval de paastradities echt wel in ere. De Matthäus Passion hoort inderdaad bij de vaste tijd, bij het lijden. En dat in deze tijd nu, met alles wat in België gebeurd is dat nog eens een keer extra. Het komt dan op het netvlies. Als je gewoon de teksten leest die bij die Matthäus Passion, die komen natuurlijk uit het evangelie, maar de manier waarop dat wordt gebracht, dat raakt altijd. Muziek raakt, de tekst raakt, blijft actueel. In hoeverre verschilt deze uitvoering weer van de voorgaande jaren? Nou ja, elke uitvoering verschilt van de vorige jaren omdat er andere solisten zijn, omdat er een ander dirigent is, een andere muzikale insteek. Maar uiteraard vooral omdat we weer terug zijn in de zaal. We zijn in het Vrijthof in plaats van de Theresiakerk. En was de gedachte, het klinkt misschien toch beter in de zaal? Want op zich is een kerk wel een mooi decor voor een Matthäuspassie. Ja, dat klopt. Een kerk is een heel mooi decor voor een Matthäuspassie. Echter, de akoestische kwaliteiten van deze zijn zoveel beter. Dus in de Theresiakerk heb je wellicht 200, 300 goede plaatsen. En voor de rest hoor je het concert dubbel. Omdat je gewoon van de zijkanten dingen terug hoort. Nou, dat is hier niet. Dat is hier niet. En we dachten nee, we gaan terug naar de zaal. We kleiden het een beetje aan dat het er goed uitziet. Want een Matthäuspassie kun je zowel in een kerk als ook in een concertzaal doen. Ja. Het moet u zoveelste Matthäus Passion zijn. In ieder geval als toehoorder op zijn minst. Nou, meestal ben ik als priester van de parochies in de Goede Week natuurlijk met andere diensten bezig. En ik ben een paar keer in Naarden ook geweest, maar ook vroeger hier. Maar de laatste jaren jammer genoeg niet. Het is natuurlijk een geweldige prestatie als je met verschillende groepen dit werk kunt zingen. Dat is ongelooflijk. Bovendien, je moet ook niet meteen zeggen dit is goed of minder goed. Maar het is een stuk getuigenis, dat is zo chic. Soms dan raak je ook helemaal even geëmotioneerd ook. Hè? Het is vanavond helemaal uitverkocht. Ja. Is het dat met Paas in Nederland of in Limburg ook nog in de kerk op Paaszondag? Dat is veel moeilijker en op Pinksters nog minder moeilijk. De Matthäus Passion, dat gaat in wezen over het lijden van Christus. Ja, hè? Ja, dat lijden, dat is deze week wel erg letterlijk en actueel. Daarom, dat vind ik ontzettend erg. En daarom is het misschien goed dat we ons heel even ons laten voeden door die puurheid. Te zeggen, wie zijn we als mensen dat ons dat overkomt? Hebben we dat aan onszelf dan niet kwaad woekert? Het kwaad woekert in Judas, maar het woekert op een ogenblik in die totaliteit. En je kunt het niet aangeven, want elke keer wordt het gedwarsboomd door de anonimiteit. Het kwaad verbergt zich en het komt onverhoeds op. Het geniep, dat is het erge van alles, het geniepige daarvan. Ik ben een enorm groot Bach-liefhebber. Okay. Niet alleen van de grote koorwerken, hè, want dat is een meesterwerk, maar je hebt ook de Johannespassie of de Hoge Messen. Die tijdloos zijn. Nu, bijna alle werk van Bach is tijdloos. Als je ook de kamermuziek en neem bijvoorbeeld de sonates en partitas voor viool solo, is van zo'n enorme schoonheid dat het eigenlijk universeel is. Hè. Dus samen met Beethoven en zo'n Beethoven, Mozart toch van de tijdloze Schubert ook, vind ik, van de tijdloze componisten. Hè. De Matthäus Passion, dat heeft toch ook iets te maken met lijden, hè? Het lijden van Christus. Dat is deze week nogal actueel eigenlijk. Hè? Ik denk dat is zeer actueel. Dat is zeer actueel. Een verschrikkelijke gebeurtenis natuurlijk. Maar ik denk
dat muziek daar een troostende rol kan spelen. Dat is ook eigenlijk ook alle podiumkunsten hebben vaak een vorm van troost in zich. En wat zo belangrijk is, dat die troost, en dat is heel eigen aan het theater, maar ook bij iedere concertbeleving, is als mensen samen iets delen, kunnen beleven, dat een enorme kracht ook geeft. Maar het is een soort balsem, zeg ik. Het kan een balsem zijn op de wond, het kan ook een soort van... Er zit een enorme kracht in de kunst, maar het is een krachtloze kracht, zegt men vaak. Het is heel fragiel, heel kwetsbaar. Maar als je het samen beleeft, kan het ook een enorme schoonheid en energie en troost ontwikkelen. En dat hebben we zeer sterk nodig in deze heel zware tijden. Het brengt ons samen en het geeft ons ook het gevoel, het belang van de kunst en het belang van de humaniteit daarin is een heel belangrijk iets in deze tijden. En kunnen we dat samen ook delen hier, dat is zo mooi. Dat geeft ons veel kracht ook.